Start project Veilig OV. Eerste steenlegging sportaccommodatie. Het is vandaag 25 april, dit is het Belemaasjournaal. Het sportcomplex in Wansum is de komende tijd zowel 's nachts als overdag verboden gebied. Door de grote bouwput kan het bestuur de veiligheid van nieuwsgierigen en andere belangstellenden niet meer garanderen. Dagelijks trekt het sportpark vele kijklustigen die de bouwwerkzaamheden op de voet volgen. Het stichtingsbestuur waardeert de belangstelling, maar nu wordt het toch echt te gevaarlijk. De bouw is in volle gang en vordert snel. Het gebouw kan echter nog niet worden afgesloten. Bezoekers lopen daardoor het gevaar in een put te vallen. Om toch binnenkort iedereen een kijkje te gunnen, wordt op zaterdag 11 mei een open dag georganiseerd. Gisteren werd op het ROC Gildeopleidingen Venray het startschot gegeven aan het preventieprogramma Sociaal en Veilig OV. Dit is een lespakket dat gericht is op de verbetering van normen en waarden in het openbaar vervoer. De leerlingen op het ROC kregen een uitleg over het programma, maakten een busrit met 2 Veolia buschauffeurs en deden na afloop een spel met vragen over het openbaar vervoer. Ook enkele genodigden, waaronder wethouder Ike Busser en de openbaar vervoer gedeputeerde Patrick van den Broek, waren aanwezig bij het startschot. Het programma moet ervoor zorgen dat leerlingen meer rekening houden met anderen en meer respect hebben voor het personeel. En dit moet gaan zorgen voor een veiliger openbaar vervoer. Dat betekent overigens niet dat het op dit moment zeer slecht gesteld staat met de veiligheid in het Limburgse openbaar vervoer. Het staat gelukkig heel goed. We zijn 5 jaar geleden feitelijk begonnen met een extra veiligheidsprogramma. Dat heeft ook zijn vruchten afgeworpen. Het is aantoonbaar veiliger geworden in het openbaar vervoer. De veiligheidsbeleving is ook in Limburg hoger dan in de rest van het land. Dus ja, daar zijn we gewoon trots op dat we dat bereikt hebben samen met Veolia en met andere partners. Maar het kan natuurlijk altijd beter en daar werken we ook nu aan. En er zijn heel veel jongeren die in de bus zitten. En dus is het ook goed om die doelgroep nu met dit programma te benaderen. Nu waren we vandaag bij een ROC. Die jongeren zijn allemaal vanaf 16 jaar. Is dat niet wat laat om met zoiets te beginnen? Ja, nou ja, goed, kijk, het zijn natuurlijk wel veel, die leeftijdsgroep zit natuurlijk ook wel veel in de bus omdat ze afstanden moeten overbruggen om naar school te gaan. En kijk, als je 12 of 13 bent, dan ga je nog naar de middelbare school, dat doe je op de fiets en eigenlijk daarna ga je al snel naar andere plekken. Dus het programma is ook voor een bredere range. Ik meen dat zit tussen de 13 en 18 waar we ons op richten. Ja, en bij het ROC waren er nu al de nodige jongeren bij die tussen de 16 en 18 zaten. Maar ook iedere doelgroep is daar belangrijk bij. Het lesprogramma is in 2012 al getest op 5 scholen in de provincie. Deze pilot was geslaagd. Leerlingen en leraren reageerden enthousiast op het programma, maar wellicht het belangrijkste, de jongeren dachten daadwerkelijk hun gedrag te gaan veranderen in het openbaar vervoer. Nou, de leerlingen die geven aan dat zij als ze dit programma hebben gedaan, dat ze denken dat ze zich anders zullen gaan gedragen. En ook dat ze meer rekening zullen houden met de andere passagiers. En ze zeggen dat ze ook door het programma meer respect hebben gekregen voor de buschauffeur. Want is dat nodig? Ja, want jongeren maken een heel groot deel uit van de passagiers. Hè. Er zijn veel jongeren die gebruik maken van het openbaar vervoer. Vaak doen ze dat ook voor het eerst als ze naar de middelbare school gaan. En dan krijgen ze ook met groepsdruk te maken. En niet dat ze erop uit zijn, jongeren, maar het kan toch makkelijk ontaarden in allerlei overlast. En dan is het toch heel belangrijk dat je dan met ze in gesprek gaat. In totaal worden er rond de 2500 leerlingen in het voortgezet en middelbaar beroepsonderwijs met dit programma bereikt. De leerlingen op het ROC in Venray reageerden positief op het programma. Vooral de ervaringen van het daadwerkelijke Veolia-personeel maakten indruk. Ik vond het heel leerzaam om erbij te zijn, ook met de busrit. Je hebt veel dingen om te leren en hoe die mensen dat vertelden vond ik zelf ook heel leerzaam. Want wat hun allemaal meemaken, dat is eigenlijk niet normaal. Want wij zijn jongeren en die doen ruilschop, of niet echt ruilschop, maar gewoon druk in de bus en zo. En dat vind ik, dat ik nou dit hoor, dat vind ik zou ik dat niet meer doen. Kun je een voorbeeld noemen van wat een buschauffeur bijvoorbeeld meemaakt? Ja, groepsdrukte. Dat met een heel groepje en dan opjuinen van elkaar. En dat is voor de buschauffeur ook niet leuk. En propjes gooien en muziek luisteren heel hard. En voor de buschauffeur vind ik het ook sociaal om hem zijn werk te laten doen en wij gewoon dat. Want die brengt ons van A naar B en dat vind ik al heel wat, zeg maar.
De provincie Limburg heeft geld ter beschikking gesteld aan Veolia Transport om dit programma in 2013 in 125 klassen aan te bieden. De eerste scholen hebben zich al gemeld. Jan Hendricks is woensdagavond door de ledenvergadering van de SP gekozen tot lijsttrekker voor de raadsverkiezingen van 19 maart. Hij volgt de stoppende fractieleider Eliane Swilse op. Raadslid Ronald van Hal staat op de tweede plaats. Van Hal wil in de gemeenteraad blijven, maar hij ambieerde niet het lijsttrekkerschap. Op de derde plek staat Joep Gielens. De lijst telt 41 namen. Jan Hendricks is sinds kort actief als commissielid. Ruim een kwart eeuw geleden zat hij al eens in de Venraadse gemeenteraad. Hendricks was destijds lid van de PSP. Deze partij ging later op in GroenLinks. Wethouder Lucien Peters heeft gisteren met judovereniging Venray en tafeltennisvereniging Red Stars de eerste steen gelegd voor de nieuwbouw van hun gezamenlijke accommodatie. Samen met 2 jeugdleden van de beide verenigingen onthulde de sportwethouder een plaquette. De tafeltennisvereniging had jarenlang een locatie in de wijk Brukske, maar wist al zo'n 7 jaar geleden dat zij hier weg moesten. De judovereniging heeft een tijd lang op het Sint-Anna-terrein gezeten. Zij hadden zicht op een nieuwe accommodatie op de plek waar nu de nieuwbouw plaatsvindt. Voormalig wethouder Patrick van der Broek bracht de 2 verenigingen samen. 1,5 jaar geleden werd een stichting opgericht waar beide verenigingen in zijn opgenomen. Deze samenwerking gaat nu bijzonder goed, maar bij de start was het toch wat aftasten. In het begin was het natuurlijk wel wennen. 2 totaal verschillende verenigingen die eigenlijk niks met elkaar te maken hadden. Die moesten elkaar vinden. In het begin ook met de plannen. Dan is dat toch zoeken met elkaar. Ieder wil zijn dingen maximaal verwezenlijk zien in de nieuwbouw. Dat is natuurlijk af en toe wel schipperen. Dat vergt dan ook veel overleg en af en toe wel ook stevige discussies. Dat is ook goed. Maar ik moet zeggen, uiteindelijk zijn we er met z'n allen heel goed uitgekomen. En de sfeer is nu bijzonder goed en iedereen heeft er geweldig veel zin in. De nieuwbouw is een bijzonder project. Het is een van de eerste opdrachten waarbij gewerkt wordt vanuit het accommodatiebeleid. Dit vergt meer zelfstandigheid van de verenigingen zelf. Accommodatiebeleid wil zeggen dat wij als gemeente een stapje terug doen. En dat wij een stukje verantwoordelijkheid, dat wil zeggen mee praten, mee denken en mee beslissen, ook bij de verenigingen neerleggen. Die daarvoor een stichting gevormd hebben. Stichting Accommodatiebeheer, Tafeltennis en Judovereniging, een hele mond vol. En die hebben als het ware de belangrijkste rol in de uitvoering van dit project. En hoe vinden de verenigingen dat, op die manier te werken? Ja, die moeten daaraan wennen. Zij moeten daaraan wennen, die verenigingen, zoals wij als gemeente daar moeten wennen, ambtenaren moeten daaraan wennen. Voorheen was het als gemeente zet je allerlei stenen uit. Zoveel vierkante meter, wij tekenen wel wat of wij laten wel wat tekenen. En u krijgt van ons een gebouw. Wat we nu zeggen, dit zijn de kaders. Ga uw gang, maak er een mooie invulling van. Werk goed samen. Doe ook een eigen bijdrage in financiën. En dan is het gebouw niet zozeer in fysieke zin, maar dan is het wel in de harten van de mensen gekomen. En dat is het belangrijkste van het accomodatiebeleid. De benedenverdieping is voor Red Stars en de judovereniging krijgt de bovenverdieping. Het wordt een zeer moderne accommodatie. Verwacht wordt dat de bouw in het najaar van dit jaar klaar zal zijn. Nou, dat zal in het najaar worden. En ik hoop dat het eigenlijk klaar is voor de nieuwe competitie voor Red Stars. Dat zou natuurlijk fantastisch zijn als we de competitie zou kunnen starten in een nieuwe home. Daar wordt wel naar gestreefd. Tot zover dit Pillenmaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er opklaringen en wolkenvelden. Morgen is het droog en er zijn eerst opklaringen. Maar later raakt het bewolkt. In de middag komen er perioden met regen. Hierdoor koelt het flink af. Ik wens u nog een fijne avond en graag tot ziens.